Vandaag ben ik in het buurtschap Het Reutje, gemeente Roerdalen. Met nog geen 100 woningen, 1 kroeg en 1 zaal heeft Het Reutje een fanfare die uitkomt in de eerste divisie op het LBM Concertconcours. Bij muziekvereniging Fanfare Sint Viro ga ik kijken en luisteren hoe zij zich op dit concours voorbereiden. E-mail nu. Te laat en geen ontvangst. Waar is die Bart? Met de voicemail. Ah, daar staat Bart. Bart. Emiel, ja, je hebt hier geen ontvangst en Het Reutje, dat vind je ook niet zomaar. Dit is Bart Dekkers, hij is dirigent van Fanfare Sint Viro uit Het Reutje. Kom, we gaan naar binnen, we nemen ons er een. Zo'n kleine buurtschap, maar toch een fanfare uit de eerste divisie. Hoe belangrijk is de fanfare voor dat buurtschap Het Reutje? Ja, zoals jullie misschien wel gezien hebben, hier is eigenlijk niks buiten dit geweldige café en de fanfarezaal. Dus ook voor Sint-Odiliënberg heeft het Reutje gewoon een hele grote naam en is een heel belangrijke factor. We hebben bijvoorbeeld afgelopen november hebben we voor het orgel in de basiliek in Sint-Odiliënberg een benefietconcert gehouden. Dus we doen ook maatschappelijk onze zaken en dat vinden we gewoon heel belangrijk, want de mensen dragen ons eigenlijk. De vergrijzing die is dan inderdaad toegeslagen bij de fanfare. Dat is niet makkelijk, om zelfs te zeggen moeilijk. De vereniging wordt kleiner door de vergrijzing, er is minder jeugd. Maar onder leiding van Bart Dekkers, die er een mooi muzikaal geheel aan kan smeden, proberen wij aanstaande 22 oktober te knallen. Hallo Joep, Hoi. met Emiel. Dit is Joep Schrader en hij speelt hoorn bij Fanfare Sint Viro uit Het Reutje. Mag ik je daar wat over vragen? Natuurlijk. Ik Kom volg, binnen. dankjewel. Wat betekent de fanfare voor het buurtschap Het Reutje? Wat mooi is in Het Reutje is dat de families erbij zijn gebleven. Of ze nu op 10, 20 kilometer verderaf zijn gaan wonen. De kinderen komen weer bij Het Reutje op muziekles. En dat is denk ik wel heel bijzonder. Wat betekent het LBM Concertconcours voor jou? Maar ik denk dat het goed is voor verenigingen om zich af en toe te meten. Niveau iets wat constant te houden. En ik vind het dapper, de verenigingen die nog gaan. Ook de fanfare van Het Reutje. In deze moeilijke tijd. Waarom? Weinig aanwas, veel problemen, geen geld. Ja, bij elke vereniging is zoiets aan de hand. En om dan toch nog als vereniging je helemaal op te laden om daar een topprestatie neer te zetten. Ik vind dat knap tegenwoordig. Frederik, hoe is het om nou met een muzikant samen te zijn als vriendin? Je doet je nog zelf wat aan. Ja, nee, dat klopt. Dus het is anders dan met andere mensen, want je ziet elkaar niet zoveel. En wat wil je dat hij later gaat doen als hij groot is of wanneer die muziek verder is? Nou ja, ik wil gewoon dat hij doet wat hij leuk vindt. En je ziet wel echt dat zijn passie hierin ligt. Dus als hij daarin kan groeien, dan is dat heel mooi voor hem. 2:30 inmiddels. Ja. Potverdikke Nog me. steeds niet. Ja, sorry, het was heel druk op Het Reutje. Dit is familie Hassink en zij spelen in Fanfare Sint Viro Het Reutje. Ja, dan gaan we allemaal naar binnen dan. Kom. Dat klinkt niet makkelijk. Dat is het ook niet. Is het concours dan ook belangrijk daar voor jullie om moeilijke muziek te spelen of waarom? Ja, om op niveau te blijven, om superieur
eerste divisie te kunnen blijven spelen, heb je dit soort muziek wel nodig om op niveau te blijven musiceren. Waarom zit je bij de fanfare? Ik ben al vanaf kleins af aan met mijn vader mee gegaan. Je moest van papa Nee, naar de repetities. En mijn moeder speelde ook saxofoon. En toen dacht ik, dat is wel gaaf, dat wil ik ook doen. En vandaar ben ik er ook bij gekomen. Is dat tegenwoordig nog vanzelfsprekend dat je die jongere gasten erbij krijgt? Als je begint, het eerste jaar is gewoon heel moeilijk. Heel veel investeren, heel veel tijd. En dan begint het pas te komen. En in deze snelle tijd heeft de jeugd vaak dat geduld niet om daarin te investeren om tot dat niveau te komen en dan door te groeien. Waarom wil je dan toch in die fanfare, in die Java-wereld spelen? Het geeft gewoon zo'n fijn gevoel als je met z'n allen gewoon dat stuk neer kan zetten en dan op een beoordelingsconcert inderdaad dan die mooie beoordeling krijgt. En gewoon, je bent gewoon onderdeel van één grote familie en dat is wat een mooi gevoel geeft. Dus op de puntjes, die moeten wel goed staccato zijn, maar niet te kort alsjeblieft. Ja, dat zijn je tutti. Concours is niet een doel. Het is een middel om een orkest beter te laten klinken en om in de binding te investeren. En dat vinden wij heel erg belangrijk hier. Maar ook om recht te doen aan de mensen die graag competitie spelen op een hoog niveau. Net zoals mensen lichte muziek willen spelen, zijn er ook mensen die klassieke muziek op een hoog niveau willen spelen. Nou, dat kunnen we hiermee ideaal vormgeven. En waarom blaasmuziek? Ik heb het gevoel alsof je er heel veel expressie in moet leggen. Meer dan in bijvoorbeeld een strijkinstrument of een toetseninstrument. Juist omdat je met je eigen adem die expressie moet maken. Wat voel jij als jij muziek maakt? Kippenvel, als het goed klinkt. Ja. En als de noten bij elkaar komen is het gewoon, het is gewoon chic. Nog één laatste vraag, dirigent. Is fanfare Sint-Wierop klaar voor het concours? Jazeker!